Goedemorgen. Ik ga weer wat nice. En ik zal het er net helemaal verklappen, maar het zit in ieder geval in deze dozen. Dus ik hou je de hand nog even voor. En die dozen die zullen we haast nu pakken. Dat doen we natuurlijk even nadat we een bakje koffie dronken. Of in ieder geval in getten. Nou, belangrijk is dit er. En dan shock je hem zo weer om. Want dan pakken we dan niet door in een minuut. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We halen alles in de kastjes en nu fietst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We halen alles in de kastjes. Ja, wat is het? Nou, ik zal de apparatuur erbij pakken. Dan zullen we eens even zien wat het is. Het zit hier lopen door. En voor degene die dit kent, dan is dat geen geheim meer. Je zit er nog een keer in de grut. Nou, het is open. Dit is hem. Het is de vechtlijn. De vechtlijn is eigenlijk de chinhanger van de Maxvan. En de Maxvan die hiek in his vorige knaus hiek die ook. En zei het, perfect. Maar de vechtlijn is zit een Nederlandse organisatie zit erachter. En die schijnt dat hij nog stiller is. Misschien zelfs wat beter dan de Maxvan. Wils had de Maxvan natuurlijk wel een naam opgebouwd had. Maar de vechtlijn die had ik een oren afstandsbediening. Werd ik met de Maxvan bijvoorbeeld wel het zien oren. Dat wie dat ik wanneer ik de afstandsbediening bedien en dus de Maxvan, dat dan omdat het via Bluetooth ging, die ging via infrarood. Dus die moest dus echt richten. En wanneer ze net richten, die er sowieso net. En het geval weer dat er echt wel eens oren dingen bewegen. Dus de televisie die volgens mij reageerde die dus zelfs op. In ieder geval ging net helemaal 100. En de mag dus echt op het apparaat richten. Nou, hier zit een orenafstandsbediening bij. Of dat nog infrarood is of net, dat weet ik eigenlijk net. Maar daar komen we wel later wel achter. Nog een patroon dekenziel. Dus daar komen we later wel achter. Maar in ieder geval, deze afstandsbediening die schijnt beter te werken. Dus ik kan zelfs van voor in de camperkist of om een hoekje kist dat ding nog steeds besteden. Nou, de vechtlijn, we zullen hem nu pakken. En dan zullen we wel wat erin zit. Oh ja. Nou, hier zit er de beschroving zit erin. Lees ik nooit, is misschien wel eens handig om te doen. Goed. En pad. En dan ben we al heel gauw bij het apparaat. Oh, weet ik niet. Die doos die is vrij zwier, maar dit is echt heel dit. En dan zit er nog wat materiaal. Dit is het opspringen van de afstandsbediening. wat
inbussloos of een pen en de schroeven. Dus je zit wat materiaal in. Dit is ongetwijfeld voor de kapjes, dat het hier ergens op aansluit. Een tijrepje voor de kabels zelfs. De ophangbeugel voor de afstandsbediening. Dan zou ik al zeggen, hier zit dus wat pen in en de schroeven. Dus dat moet echt lukken. En dan is dit de kap van de Maxxon. Nou, het is eigenlijk een beetje hetzelfde principe als de van de, zei ik nou Maxxon? De vechtlijn in dit natuurlijk, hè. Maar het is hetzelfde principe een beetje als de Maxxon. Dus hij kan ik omheen, het dakje iemand en hij kan dus ook marijn broek worden, omdat de aanzoeking die gaat hier aan de onderkant. Hij lijkt het wel een beetje langer dan de Maxxon trouwens. De vechtlijn. Wat ik wel een heel mooie feature vind. En dat had dus de Maxxon net. Dat is dat hij standaard. En ik keer hem nou even om. Dat hij standaard verlichting had. Om beide kanten. En dat is natuurlijk zo'n LED verlichting in. Dus dat is net het allermooiste licht. Maar het is wel verlichting wat er standaard op zit. En hij had standaard. Tada! Een rolhoek. Nou, is dat net fantastisch? Want dat had dus de Maxxon net. Dus de master die oude rolhoek moest eigenlijk jouw de kistering in bijbestellen. Maar het zit er in ieder geval net standaard op. Dus dan moest je een oude rolhoek even verbroeken. Dan zoek trouwens ik voor het nou werd die werd tussen dingetjes erin, die witte stripjes. Maar die ben dus hiervoor om het LED lampje te dekken. Nou, de bediening is eigenlijk echt een beetje hetzelfde als de Maxxon. Ja? Dus als je hier on-off, dan kun je hier de richting van de ventilator bepalen, hè, of er erin of eruit blaast. Hè. Dus en eruit blazen is eigenlijk het allermakkelijkste en het beste. Want dan helpt gewoon de warmte uit de camper. En dat werkt het echt, hè. Nou, de lampen die zit hier, je kunt de snelheden maar bepalen. En mocht de stroom al uitvallen, dan kun je hem handmatig, het dak ik nog omheen of naar beneden te doen. Dus, kortom, helemaal mooi. Ja, nu komt het Spaanse natuurlijk nog helemaal erin. Het waar is nog net helemaal super. Dus dat zal dan toch nog eens een keer maken voordat altijd een beetje creëter waar is. Dus daar wachten we weer van nou even op. Dit is in ieder geval de vechtlijn en dan de unboxing. Many hours later. Nou, het waait hier een beetje bovenop, maar ik ben maar vast met de demontage begonnen. En ik kan zeggen dat iets allemaal gebeurt. Ik heb hem van binnen uit, had ik hem een beetje onderdrukt en hij wies allemaal los. Dus heel erg vast zie je het direct net. Nou, het is nog een kwestie van even skiermeidje en dan kan daarna je opstand ik ken erin. Dus ik zal het even naar hemmelje. Dit is trouwens de Seal en Bond Remover van Innotech. Super spul. Ik doe er liever even 3 minuten extra hoor dan dat ik alles heel doe. Dus even goed alles spul eraf. De oude kit is er al. Hier zit nog een rondje, dat is zit wat grien op, wat grien omslag.
Dus ik skeer hem ook nog even heel licht. En Scottish Brite, hoe nemen ze dat? En dan even mijn remreiniger even skeermaatje. Dan moet het helemaal goed komen, dan hecht er in ieder geval. Die ringen omslaat, dat is wat hardnekkiger dan ik dacht. Dus dan mag ik even wat extra langer beginnen. Nou, het dak is mooi skien. Even de laatste keer mijn hele skinnen doe ik even de laatste residu eraf. En dan kan daarna je opstand erop. Zo, klaar. Zo, dan komt de tanden s'morgens af. Nou, dit product gebruik ik dus gewoon brems en reiniger. Dezelfde opstand had hij. Hij past er heel netjes in. Had ze wat geen ruimte. Dus wat ik doe is de rommen even aantapen. Zodat als er aan zijn bol een heel product kit, want ik gewoon net van de minkit. Maar dat er al een product kit uitspuit, dat het net door het hele dak zit. Maar dat het mooi een strak randje wordt. Dus ik tape hem eerst even nog aan. Nou, klaar. Nou is het ook wel belangrijk dat die denkjes, want hier komt natuurlijk de vechtlijn komt erop. Dus het is wel de bedoeling dat die in de rijrichting zitten, dus net hier en daar. Want dan komt het net goed. Dus we kunnen kitten. Dan maak ik die er ook maar even goed scheen, zodat ik in ieder geval zeker weet dat die kit goed hecht. De remreiniger die is heel vluchtig, dus dat is er ook samen weer aaien. Dat speelt dus. Krijg even een paar seconden droogje en dan kun je weer verder. Nou, de kit zit erop, dus kwestie van erin drukken. Nogmaals even denken om die beugeltjes. Onderkant is keer. En ik kan net echt verkeerd zetten, hè? Dus er komt een mooie randje komt er uit, dus zou ik al zeggen, de harde van, weet ik in ieder geval dat het goed dicht is. Nou, schroefjes erin.
hem even niet en dan is hij in principe al dicht. Nou, dan komt de bin, jongens. Die maakt er nou op. Zo ziet er van binnen uit. En dit is dus waar ik het dak mee even draaien kan aansnemen handmatig. En dan kan ik hem verzetten met deze meneer boven op het dak. Maar dan moet er dus eerst een stukje even. Nou, dat draaien, dat moet dus met deze beugels. En die moet even op lengte. Dus hij wordt mij stuurt in 3 lengtes. En dan is maar krijgt hij welke lengtes nodig. Dus even ziekje om het veerken, want er moet nog een veerken bij zitten. En dan kunnen we dit direct in onze speaker hier. Zo. Het moeilijkste zit erop. En het moeilijkste, dat wie de binnenkant het zien. Maar hij zit. Zo'n haast je natuurlijk wel die gaten. Nou ja, daar moet maar even dapjes op, dat is net oors. Want die horen kap die wie volle breder. Maar in ieder geval, hij zit erop. Hij zit vast met deze schroeven. En nou ja, ik kan hem in ieder geval met de hand al betjennen. Ik heb hier de kabel, dus die moet hier even mijn kabelgootje naar de 12 volt. Want hier zit 12 volt achter, dus daar moet er heen. Nou, hij komt zelfs onder de water, dus helemaal goed. En dan is het een kwestie van de test dat het doet. Nou, zoals ik al zei, dit weer even het lastigste klusje, want dan moet ze hem natuurlijk even bovenhands houden en dan moet er vastschroeven. Hè? Nou, hij past als zalve, als zeg ik het zelf. En ja, ideaal. Hè? Hij is trouwens best nog wel troskien, dus hij houdt zelfs nou nog wel aardig lichtje. Valt me niks aan. Zoals je nou een praat krijgt, ik weet niet of dat hier wat gebeurt, maar in ieder geval, hij zit erop. Nou, daar is hij. Net zoiets, hè. We nemen een guatje Harry voor de kabel en dan het spul eerst even aansluiten. Zo kan het uit. Laters. Nou, inmiddels al een vakantie later. En de vechtlijn die zit er dus in natuurlijk. En die hebben de hele vakantie gebruikt. En ik kan je melden, hij werkt eigenlijk precies hetzelfde als de Max van qua geluid ik wil. Er zit een heel lastig piepje zit erop. Dat had een Max van overigens zekje. Maar dat is het piepje dat als het bezin is via de afstandsbediening, welke overigens volle beter is dan die van de Max van. Omdat hij gewoon, we kunnen van achteruit de camper die vechtlijn bedienen. Dus dat is volle beter. Maar op het moment dat dus een bediening doet, dan jouwt er een piepje. En dat piepje dat is vrij luid. Ik kan straks net aanhellen op een of andere manier. Dus ik had er al meer hoe je hebt op internet. Maar in ieder geval, hij werkt. En nou ja, 6 maanden op vakantievlogs zijn we een keertje inkomen. Dus dit wie hem. De montage van de vechtlijn. En ja, 12 werkers. Klusje dingen. Het moeilijkste is als het dakje er een beetje uit woont. Nou, in dit geval hebben we knaus hoe dat vrij makkelijk, het dak weer heel makkelijk te demonteren. En dan is het een kwestie van skeermeisje na je erin en dan ja. Het valt allemaal mee, maar het is wel droogwaar natuurlijk, want hij maakt naar het type materiaal even droog. Nou, bedankt voor het zien weer en dan bezoeken we de volgende keer, want dan ben we op vakantie. Dan ben we dus al best, maar dat zul je hem dus later. We zijn in Frankrijk. Laters. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en dus fietst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi.